अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इस वक्त मैं आपको सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम रिवायात पेश Ook करूँगा। vandaag zal ik de tradities van de metgezellen van de beloofde Messias salam voorleggen, die gerelateerd zijn met een bed. पहली रिवायत है हज़रत मोहम्मद शाह साहब De eerste traditie gaat over Hazrat बयान Muhammad फरमाते Shah हैं Sahib. कि मैंने पहले वाक़यात में इससे पहले को वाक़यात लिख चुके हैं, अपने जहाँ से ये हवाला लिया आगे से चलता है। Hij heeft ook eerder over zijn gebeurtenissen geschreven en deze passage wordt dan vervolgd. लुधियाना स्टेशन और अहमदी होने से पहले हुज़ूर इस्लाम की ज़ियारत को लिखा Voordat hij Ahmadi was geworden, में schrijft hij पहले ये लिखा था उन्होंने कि सैयद को दूसरे की dat बैत की ज़रूरत het voor Sayyids niet nodig is उन्होंने कहा कि मैं यही समझता om था bed te doen van सैयद iemand को दूसरे की anders. बैत की ज़रूरत नहीं है। एक रिवायत पहले बयान Hij हो was चुकी है। zelf een Sayyid. Er is ook eerder een traditie hierover और verteld. इसलिए मैंने बावजूद इसके कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को हक़ पर समझता था, En daarom heb ik, ondanks het feit dat ik de beloofde Messias heel hoog achtte, geen behoefte gehad om bed te doen. लेकिन जब भी किसी Voor een मजलिस में tijdje bleef ik standvastig op deze हज़रत मिर्ज़ा साहब gedachte. का जिक्र होता, अगर तौसीफ़ी रंग में होता तो Maar wanneer er in een majlis over de beloofde Messias werd gesproken, दिलचस्पी से सुनता और जिस dan मजलिस में luisterde मुखालफत ik होती met interesse. उस मजलिस में बैठना ना En als दिलाते। er in een majlis tegen hem werd gesproken, dan vond ik het niet fijn om daar aanwezig te zijn. En verliet de आखिर एक majlis. रोज़ किसी के मुंह से बेपीर और बेमुर्शिद Uiteindelijk hoorde ik een gesprek waarin iemand zei, Bepir, Bemurshid, dus geen spirituele leider hebben. और मैं खुद बेपीर और Ik बेमुर्शिद dacht dat het beledigend या is. सैयद मुस्तस्ना है, खुद ही बात En ik ben करके zelf ook zonder een spirituele leider. गुजरे हैं। Zijn Sayyids dan uitgesloten? उन्होंने भी Ik dacht aan sommige spirituele leiders en dat er zijn een paar bekende wijzen geweest फैज़ हासिल किया। die zelf geen Sayyid waren, maar hebben toch de bed van sommige niet-Sayyids की gedaan. वजह से किसी से दरियाफ्त Dus ik maak toch zorgen over mezelf, maar vanwege het gebrek aan kennis durfde ik aan niemand te अच्छे vragen. आदमियों से अपने मकसद के पूरा हो जाने के वास्ते कोई विर्द पूछने और Maar met een zuivere en goede intentie in mijn hart ging ik aan sommige deugdelijke mensen vragen om dua te doen, om mijn doelstelling te halen. Mijn doel was om de perfecte Sayyid en spirituele leider te vinden. चुनाचे काफ़ी अरसे तक Dus een leider die चिल्लों Sayyid और is. विर्दों की धुन लगी रही और करता रहा। Een lange tijd deed ik chillas en verrichtte op verschillende plaatsen gebeden, zoals bijvoorbeeld in begraafplaatsen
rivieren, putten, bergen en rustplaatsen van andere wijzen. 40-40 दिन Ik zou चले 's nachts गए, naar geheime कुछ न plaatsen बना। gaan voor 40 dagen, अपने maar er एक gebeurde मायूसी से niks. लेट गया और सो गया। Uiteindelijk op een nacht ging ik नींद met में एक बुजुर्ग को een देखा, teleurstellend उसने gevoel तसल्ली दी slapen. कि बेटा In de तुम्हें जो droom मुर्शिद zag ik मिलेगा een वो oudere. सबका मुर्शिद होगा। Hij troostte en उसके होते हुए zei: सब पीर और मुर्शिद मात हो ook in जाएंगे। de spirituele leider ये die नज़ारा jij zult देखकर दिल को vinden, zal een तसल्ली हो leider गई, zijn van iedereen. यकीन Voor हो hem गया कि zullen मुर्शिद alle leiders कामिल bewilderd zijn. इंशाअल्लाह मिल Hierna werd जाएगा। mijn hart gerustgesteld en ik 1905 kreeg में zekerheid dat एक ik de रात में spirituele देखा leider zou vinden, inshallah. कि एक वसी मैदान है जो कि बिल्कुल साफ और पाकीज़ा किया गया है। Uiteindelijk in ऐसे एक बहुत 1905 बड़ा zag ik जलसागाह in हो, een droom een नहायत grote साफ, veld die helemaal उसमें एक स्टेज ऊंची brandschoon और is gemaakt, बादशाहों alsof के het लायक een उसकी grote तारीफ मेरे Jilsaga कैसे is. कम इल्म से नहीं हो सकती En er is तैयार een है। hoge podium klaargemaakt zoals, मुझको ये शख्स कह रहा zoals है कि यहाँ alsof het आजकल voor koningen नबी is bedoeld, wiens lofprijzing een persoon met weinig kennis zoals ik niet kan doen. रसूल करीम Een persoon zei tegen mij सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम dat er een bijeenkomst आज अपने is van प्यारे de बेटे को profeten. तख्त De पर heilige बिठाने आए। profeet sallam zou vandaag zijn तो मैं खुशी geliefde, में उछलता हूँ और निहायत तेजी से दौड़ता हुआ zal इस zijn मैदान में geliefde zoon स्टेज op के de ऐन troon करीब zetten. सबसे पहले Ik spring in कांपता de हुआ lucht van de और सांस vreugde फूला हुआ पहुंच गया। थोड़ी देर के en ren बाद zo वो snel मैदान mogelijk om als eerst खचाखच पाक een लोगों plaats dicht bij de podium te नूरानी bemachtigen. शक्लों से भर गया। Binnen een korte मान tijd सबकी is de zaal नजरें vol ऊपर की तरफ met को देखने personen. लगी। मैंने भी ऊपर देखा तो मालूम हुआ कि हवाई जहाज़ों की तरह झूले निहायत नफीस बने हुए हैं। Iedereen keek और naar इनमें किसी boven. में फ़कत Ik kijk एक ook naar मर्द, boven किसी en में zie एक dat मर्द er और एक औरत, vliegtuigers या zijn दो die औरतें और naar किसी में beneden फ़कत दो dalen. औरतें, Hierin zitten of een man, फ़कत मर्द een man of आसमान en से 2 vrouwen, of alleen 2 निहायत vrouwen आराम en से 2 mannen जा die van de hemel naar beneden dalen. आ जाते हैं। मुझे खुद ब खुद मालूम हो जाता है कि ये फ़लाँ नबी है और ये फ़लाँ नबी है। और बहुत सी उम्महातुल मोमिनीन भी Vanzelf weet ik dat het de मसलन profeten माई zijn. साहिबा हव्वा, En er माई zijn ook साहिबा हाजिरा और vrouwen मरियम van de profeten. और बीबी फातिमा और खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा सब तशरीफ ले Bijvoorbeeld आई। Maïsaba सब Hawa नबी en Maïsaba Hajra en अलैहिस्सलाम Maryam en और Bibi उम्महातुल Fatima मोमिनीन en आकर Khadija अपनी अपनी कुर्सियों radhiyallahu पर anha. बैठ गए Ze zijn allemaal और इसी तरह aanwezig. इंतज़ार होने लगा। Alle जैसे profeten जुमे en के रोज़ Matul Mu'minin zijn कादियान gearriveerd en शरीफ gaan op मस्जिद hun अक़सा plaatsen में zitten. उसकी Daar हज़रत wordt er ईसा के gewacht, ज़माने की बात net कर रहे zoals हैं in कि de tijd van होती। Hazrat Khalifatul Masih और बाज़ Sani. दफ़ा आसमान Ook की hem तरफ werd मुंह gewacht उठाकर tijdens कहने लगती हैं het कि vrijdaggebed बाप बेटा आती हूँ। in काफ़ी देर के बाद एक Masjid झूला Aqsa. उतरा जो कि सब झूलों से ज़्यादा मुरस्सा था, सजा हुआ था। उसमें जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा Ondertussen kijken सल्लल्लाहु ze अलैहि naar de hemel en वसल्लम zeggen dat de vader en de zoon zullen op elk moment और arriveren. Na een tijdje daalt er een हज़रत मिर्ज़ा vliegtuig ग़ुलाम naar अहमद beneden en in साहिब मसीह vergelijking met alle anderen is deze स्टेज heel पर erg versierd. दो कुर्सियाँ Hierin साथ साथ arriveren पड़ी थी। Hazrat Muhammad Mustafa तशरीफ़ फरमा sallallahu हुए alayhi wa sallam en पहले Hazrat मुझको Mirza रसूल Ghulam करीम en सल्लल्लाहु Sayyid अलैहि Masih वसल्लम Maud. Zij फिर komen op de हज़रत मिर्ज़ा podium साहिब मसीह en मौद ने zitten op de stoelen अस्सलाम die वालेकुम voor hen कहा bestemd waren. और पहले Eerst इफ्तिताई तकरीर zei रसूल करीम de सल्लल्लाहु अलैहि heilige वसल्लम ने profeet की sallallahu alayhi wa sallam en और Hazrat Mirza फरमाया कि Sayyid मैं Masih अपने Maud. बेटे को Assalamu alaikum आप tegen सब mij. नबियों के De सामने openingpreek werd इसके door de heilige मुतालिक profeet sallallahu alayhi wa पहले sallam से आप gegeven. लोगों को खबरें दी जा चुकी हैं। Hij zei तख्त पर dat zoals बिठाता het हूँ। aan u allen फिर eerder हज़रत is मिर्ज़ा verteld, साहिब मसीह ik मौद zal voor iedereen अलैहिस्सलाम mijn ने zoon तकरीर op de फरमाई। troon zetten. इस वक्त De मुझे beloofde Messias सैयद की हकीकत ging dan मालूम हुई een toespraak और हज़रत houden. साहब को देखा कि वो Op dat moment drong de लुधियाने ware के स्टेशन betekenis वाले ही van het मिर्ज़ा woord साहब थे Sayyid in mij door. और En दूसरे ik zie सबसे dat पहले het dezelfde दूसरे Mirza रोज़ Sahib ये is कहते हैं als die van जब ये पता Ludhiana. लग गया कि असल मुकाम क्या है सैयद का De पहले volgende dag, अगले दिन na सुबह het उठते ही weten van de echte बैत का betekenis खत van लिखा। Sayyid, schreef ik een brief voor फिर Bert. आगे लिखते हैं हज़ारों Verder हज़ार schrijft hij बरकतें dat नाज़िल mogen हों मसीह मौद duizenden अलैहिस्सलाम पर। zegeningen aan de beloofde Messias al-Islam worden geschonken. हज़रत मोहम्मद अली साहब वल्द गामे Hazrat खान Muhammad साहब Ali बयान Sahib, करते हैं de zoon van कि Game Khan मैंने Sahib, schrijft dat ik het 1903 na या de zomer 1904 van में de grote plaag van 1903 of बड़ी प्लेग 1904 de पड़ी bed थी उसमें gedaan. बैत की थी। उसके Eerst बाद had mijn vader bed gedaan, गर्मियों के hij was मौसम een में moesie बैत en की rust in de Bhashti पड़ी थी। उसके बाद गर्मियों के मौसम था Hij उसमें zag बैत in een droom dat hij een net heeft पहले वालिद साहब ने gevestigd बैत की थी जो waarin मूसी 3 थे और duiven मुफ्ती बकर vastzitten. मदफून हैं। उन्होंने ख्वाब में देखा कि उन्होंने जाली गाड़ रखी है यानी कि एक जाली लगाई हुई है Maulvi Bhute जिसमें Khan 3 Sahib फाख्ताएं heeft de फंसी droom हैं als volgt geïnterpreteerd. शिकार के लिए Er zijn जाल 3 लगाते हैं। zonen, Ahmadi zullen मौलवी worden. बूटे खान Dus साहब later सपने zijn we alle शिकार 3 ने broers Ahmadi geworden. उनकी इस ख्वाब की ये ताबीर की कि आपके तीनों लड़के अहमदी हो जाएंगे। चुनाचे हम तीनों भाई बाद में फिर अहमदी हो गए। हज़रत मौलवी शेर अली साहब
Hazrat Maulvi Sher Ali Sahib vertelt dat hij in 1906 Bai'at heeft gedaan. Het gebeurde zo dat ik de Koran leerde van Maulvi Muhammad Ali Sahib, de broer van Maulvi Jalaluddin, missionaris van UP. Hij werd door zijn broer Maulvi Jalaluddin Sahib gemotiveerd en deed Bai'at. Vervolgens ging Maulvi Ali Muhammad Sahib mij tabligh doen. Ik deed istikhara en las voor 40 dagen Ja Ghadir afbinding. Was mij verteld dat Muddai is de ware. Er waren verschillende Muddai, dus het was niet duidelijk over wie het ging. De volgende nacht was mij verteld dat degene die bewering heeft gedaan is de ware. De derde nacht werd mij verteld dat degene die in Qadian bewering heeft gedaan is de ware. Hierdoor deed ik Bai'at en tijdens Khilafat Thaniya deed ik opnieuw Bai'at op grond van een ontbinding. Tijdens het Khilafat van Hazrat Khalifatul Masih Thani was er ook een fitna ontstaan, dus de waarheid was hem door Allah onthuld en vervolgens deed hij zijn Bai'at. Hazrat Sheikh Muhammad Hayat Sahib Moga bayan karte hain. Hazrat Sheikh Muhammad Hayat Sahib vertelt dat hij in 1903 op de hand van de beloofde Messias Bai'at heeft gedaan. Maulvi Nur Muhammad Sahib heeft mij tabligh gedaan. Sheikh Sahib vertelt dat in een droom heb ik gezien dat ik in de tuin van mijn huis lig. Een gezicht vol met licht beweegt voor me voorbij en gelijk wordt mij verteld dat hij de Qadiani Ahmad is. In de droom denk ik dat het niet goed is en vervolgens word ik wakker. Ik vertel mijn droom aan Maulvi Nur Muhammad Sahib. Hij zei dat behalve de droom de andere gedachte was van kwade aard. Hierdoor deed ik mijn Bai'at. Hazrat Abdul Rahim, schoenenmaker en binder, zoon van Mia Qadir Bakhsh Sahib, vertelde dat hij in 1906 naar Qadian wilde gaan. In onze familie waren alleen mijn oom, Mohammed Ismail Sahib, zoon van Mohammed Abdullah Sahib, en de zoon van Mohammed Ismail Sahib, broeder Mohammed Abdullah Sahib Ahmadi. Mijn tante, de moeder van Mohammed Abdullah Sahib, was nog strenger Ahmadi dan hun. Vanwege haar was mijn oom en broeder Abdullah Sahib naar Qadian afgereisd en waren Ahmadi geworden. Ik leerde de Koran van mijn oom en luisterde naar hem. Mijn oom zei tegen mij, ik beschouw jou als mijn zoon, Abdullah, dus jij bent mij net zo lief. Luister, mensen zeggen slechte dingen over Hazrat Mirza Sahib, maar toch boekt Jamaat vooruitgang. Onthoud dat hoe meer mest in het veld wordt gegooid, hoe beter de oogst wordt. Hoe meer deze mensen slechte dingen zeggen, hoe verder de Jamaat vooruit zal gaan. Dus heel veel dank aan Allah dat ondanks dat wij in het gezelschap van zulke mensen waren, zijn we in de dienst van de beloofde Messias gekomen. Mijn oom en tante waren mij erg lief. Hij zei tegen mij dat wij zullen zeker Qadian laten zien. Ik wilde zelf ook gaan, dus op een dag zei mijn oom, heenreis zal ik betalen, terugreis betaal jij. Hij vertelt dat hij ook elke vrijdag 1 paisa kreeg als zakgeld. In die tijd was 1 paisa erg waard. Hij zegt dat hij het geld maandelijks spaarde, dus na een maand waren 4 paisa's 1 anna geworden. Ik wist niet hoeveel geld ik had, maar ik gaf het alles aan mijn oom. En de rest van het ticket was door mijn oom betaald. Dit was eigenlijk om het kind te laten realiseren, dus aangezien het reis is om de beloofde Messias te bezoeken, dan moet je wel wat opofferen. Zo was de gewoonte van opoffering gevestigd. Ook al was het gespaarde geld niet veel en merendeels was door zijn moeder.
In 1907 bezocht ik Qadian doordat ik de zus van Mohammed Abdullah Sahib genaamd Fatima, die ook mijn zus was, moest afzetten. Nadat ik hier was aangekomen was ik echt een moslim geworden en trad in de Jamaat. Abdul Sattar Sahib, de zoon van Abdullah Sahib, vertelt dat een keer vroeg ik aan mijn vader: wij weten wel over het leven van de Messias, maar niet over het overlijden. Dus over het overlijden van Hazrat Isa alayhi salam weten wij niet veel. Dus dit was voordat hij Ahmadi was geworden, maar zijn vader was een Ahmadi. Hij zei dat de Messie levend is, dat weten wij wel, maar hoe hij is overleden, dat snap ik niet. En vroeg zijn vader om uitleg. Hierop vertelde mijn vader een droom die hij 10 jaar voor zijn bed had gekregen. Hij zei: ik zie bij de rivier Ravi dat er 2 tenten zijn gevestigd. Eentje is van de beloofde Messias en de andere is van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik treed de tent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam binnen en vraag over degene die verklaart om Messias Maud te zijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertelt dat deze persoon is zeer intelligent en wees 3 keer met zijn vinger. Na het zien van volledige getuigenis kreeg ik de absolute zekerheid dat de bewering van de beloofde Messias waar is. Ik hoef niet mezelf in de discussie van het leven en overlijden van Hazrat Isa te verwikkelen. Ik heb deze droom gehad en deze getuigenis en deze beeld is genoeg voor mij. Hazrat Chaudhry Nizamuddin Sahib, de zoon van Mia Nabi Baksh Sahib, vertelt dat tijdens de plaag waren de vrouw van Maulvi Sahib ging de vrouw van Maulvi Sahib met 5-6 andere vrouwen vanuit Shikar Machia naar de beloofde Messias. Het weer was erg koud en regenachtig. Maar de reden van het reis was om de bed van de beloofde Messias islam te doen, zodat de plaag kon worden vermeden. Zij waren helemaal nat geworden. Hazrat Sahib zorgde ervoor dat zij droge kleren kregen en dat er vuur was om hun kou te verminderen. और सर्दी दूर करने के लिए आग सलगवा दी। जब आसूदा हाल हुई तो अर्ज की कि हुजूर खाकसारों की बैत को Wanneer zij zich beter voelden, zeiden ze tegen de beloofde Messias om hun bed te accepteren. Huzoor accepteerde hun bed. Maulvi Sahib Mazkoor की बीवी ने Maulvi Sahib, de vrouw van Maulvi Sahib Mazkoor, gaf de salam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na de bed, zoals het in de hadith is vermeld, om de salam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan de beloofde Messias te brengen. Huzoor was zeer blij en zei: deze boodschap heeft tot nu toe niemand aan mij gegeven. Mensen komen, doen bed en gaan weer weg. Toen verzochten de vrouwen om tabarruk van Huzoor die haar hun heeft gegeven. Chaudhry Haji Ayaz Khan Sahib, Chaudhry Haji Ayaz Khan Sahib, die ook missionaris van Hongarije is geweest, vertelt over zijn vader. Hazrat Chaudhry Karamdin Sahib रज़ियल्लाहु अन्हु बेटे ने उसकी आगे रिवायत की है। उन्होंने जो बताया था उनके अल्फाज Hazrat Chaudhry Karamdin Sahib heeft verteld कि जब हजरत साहब के जेल आने के मुतालिक अफवाह थी, wanneer er geruchten waren dat de beloofde Messias in Jehlam zou komen, kreeg haar moeder Hussein Bibi in een droom van Allah te horen dat de persoon die in Jehlam zou komen en dat er mensen tegen hem tijdens de waren. Dus ochtends zei jouw moeder tegen mij dat het zou een grote eer zijn als jij deze deugdelijke man bezoekt en zijn bed doet.
Dus de dag wanneer de beloofde Messias in Jeruzalem zou arriveren, was op het station van Karia heel erg druk. En de kans om de beloofde Messias te zien was erg klein. Dus op de dag van het gerechtszaak, van de rechtszaak, gaf jouw moeder mij te eten tijdens Sehri. Na het eten ging ik te voet naar Jeruzalem. Ik kon heel moeilijk de hoofd binnenkomen vanwege een drukke menigte die verlangde om het gezegend gezicht van de beloofde Messias te zien. Maar het huis van de Pisa waren er een paar andere mensen die Punjabi riepen: O creatie van God, de ware Masih Maud en Mehdi Masoud, op wie zo lang is gewacht is gekomen. Het is tijd om hem te accepteren. Een paar Ahmadi uit Karia waren eerder gegaan om voor het eten en bewaking te zorgen. Wanneer de beloofde Messias in de kamer van Tipti ging, kwam hij al snel naar buiten. Mensen begonnen te roepen dat de beloofde Messias is niet vrij. Hij ging in een koets zitten en reed naar het station. Ik was bezorgd over hoe ik Hazur moest bereiken en bed doen. Ik wist niet of Hazur via de stad naar het station zou gaan of een andere weg zou nemen, maar ik rende direct naar het station. Hazur ging in de trein zitten en de politie zorgde ervoor dat iedereen buiten het station was. Overal waren er mensen. Toen de politie ons van het perron weg wilde, zag ik een treinbeambte genaamd Abdullah. Hij kwam uit Moza Jungle en was zeer bekend voor kabaddi en kushti. En ik kende hem. Ik zei tegen hem om iets te doen zodat de politie mij niet buiten haalt, want ik wil Mirza Sahib van dichtbij zien. Abdullah gaf mij een treinvlag en de andere was in zijn hand. We gingen daar lopen alsof ik ook een treinbeambte was. Nu waren er een paar mensen aanwezig op de perron en de anderen waren aan de andere kant van het hek. Ik gooide het vlagje weg en liep naar de coupé van de Hazrat Sahib. Hazrat Sahib haalde een horloge uit zijn zak en zei: we hebben nog 10 minuten, roep maar als iemand bed wil doen, kan degene nu doen. Hazur zei het woord bed en ik was voor het raam en liep naar voren. Maulvi Sahib riep naar buiten om mensen te roepen voor bed. Hij was net op weg en ik boog mijn hoofd naar voren. Hazrat Sahib zag mij en vroeg of ik bed wilde doen. Ik zei: ja, mijn heer. Hazur nam mijn hand in zijn gezegende hand. Naast mij komen shahada en vele andere dingen die ik nu niet kan herinneren. Maar zodra Hazur zijn hand in mijn hand hield en Maulvi Sahib begon om mensen te roepen voor de bed, de mensen die buiten het hek waren, gingen allemaal over het hek en in een seconde was het perron helemaal vol. Hazur zei tegen hem: leg uw hand op zijn schouder. Dus zijn hand was in de hand van de beloofde Messias, al-Islam, en de anderen die bed wilden doen, moesten hun hand op zijn schouder leggen. Hij vertelt verder: maar er waren alleen maar 4-5 mensen die hun hand op mijn arm en schouder konden leggen. En er waren nog veel meer mensen. Hazur zei: degene die achter zijn, kunnen hun hand op degene die voor hen staat leggen. Als mijn hand was in de hand van Hazrat Sahib en er was een lange rij achter mij. Hazrat Sahib hield mijn hand stevig vast en zijn ogen waren bijna dicht. De pagri van Hazur was zo wit als sneeuw. En onder de pagri was er geen kulla, maar er was iets wat op een kop leek, die erg mooi eruit zag.
Na de bed hield Hazur zijn horloge naar buiten en zei: er is nog 1 minuut. Broeders moeten nu ruimte maken voor de trein, zodat er geen ongeluk gebeuren. Het zijn niet de exacte woorden van Hazrat Aqdas, maar het kwam hierop neer. Dus mensen gingen een beetje naar achteren, maar ik had de leuning van de deur vast, terwijl de trein langzaam in beweging kwam. Ik keek met hunkerige ogen naar Hazur. Hazur boog een beetje naar voren en gaf een klop op mijn schouder en zei: mogen God u beschermen. Hierna liet ik de deur los en ging uit de trein. Wat kan ik zeggen? Het was een zeer bijzondere en merkwaardig moment. Overal waar men kon zien waren er mensen, zelfs op de bomen. Op het moment van bed was mijn vader 52 jaar oud. Hazrat Maulad Sahib vertelde dat het een volk van voor 1880 was, toen ik 10 of 11 jaar oud was. In een droom zie ik een grote groep mensen en 1 persoon voor hen. En er loopt 1 persoon voor hen. Zij maken zich helemaal klaar voor het lopen. Op hun hoofd en nek dragen zij niets. Op de rug hebben zij een stuk kleed gewikkeld. De persoon die voor mij loopt, zegt iets in het Persisch. De mensen achter blijven de woorden Asghesh Pedamikunam herhalen. Zij lopen binnen een constructie gemaakt van 4 muren. De woorden in het Persisch betekenen: ik ben degene die 7 hemelen en 7 aarden heb gecreëerd of zal creëren. In ieder geval, het is een teken van de creatie van nieuwe hemel en aarde. Vervolgens vertelt hij dat in 1906 zijn grote broer Abdul Hakim was zeer ziek en had koorts. Hij werd behandeld door een Maulvi die een zeer strenge tegenstander was van de gemeenschap. Hoewel zijn grote broer Shamsuddin was Ahmadi. Hij was uit het dorp genaamd Musa Doda in Sakar Shakar. Deze Maulvi zei nare dingen over Hazrat Aqdas. Ik was toen niet aanwezig. Mijn zieke broer zei tegen hem om te stoppen met nare dingen zeggen. Toen ik van buiten kwam was de Maulvi weg. Mijn broer zei: ik wil geen behandeling van deze man, want hij heeft slechte dingen over Hazrat Aqdas gesproken. De Maulvi kreeg tijdens zijn terugreis de plaag. Ik nam mijn broer mee naar Bhavannagar. 2 andere artsen gingen hem behandelen, maar er was geen hoop meer. Ze zeiden dat hij niet meer kan overleven, dus het heeft geen zin om zijn behandeling voor te zetten en geld te verspillen. Dus de Maulvi die hem eerst had behandeld, kreeg de plaag. Maar de ziekte van mijn broer werd erger. En de artsen in Bawalpur gaven ook geen hoop meer. Na een jaar begon ik brieven te schrijven aan Hazur. De beloofde Messias al-Islam antwoordde het volgende: maak u geen zorgen, Allah Ta'ala kan doden doen herleven. Ik zal voor u bidden, u moet ook bidden. Inshallah, hij zal beter worden. De volgende dag zie ik dat de temperatuur van mijn broer omlaag ging. Ik zei tegen mijn broer dat u geen koorts meer hebt en hielp hem zodat hij kon zitten. Mijn broer zei dat de branderige gevoel in mijn borstkast is weg. Ik vertelde hem over de brief en dat Hazur had hierop geantwoord dat hij voor hem zal bidden. Toen zei hij in Punjabi: ik kan u niet doodgaan. Masih heeft de doden doen herleven. Hierna was hij Ahmadi geworden en deed bed en was helemaal gezond. Hiervoor was hij geen Ahmadi, maar kon geen tegensprekende woorden over de beloofde Messias horen.
Hazrat Sufi Nabi Bakr Sahib vertelt dat wanneer Hazur in de moskee kwam en ik hem zag, ik herinnerde hem meteen. Er was een elektrische stroom in mijn hand. Dat hij, ik had een gevoel dat hij is de gezegende wezen die ik in september 1882 in een droom zag. Hazrat Sahib droeg dezelfde kleren als in de droom. Hazrat Maulvi Imamuddin Faiz Sahib, zoon van Maulana Baluddin Sahib, vertelde dat ik in een droom alle instructies heb gekregen om deel te zijn van de Ahmadiyya-gemeenschap. Pas nadat ik istikhara en masnoona een paar keer heb gedaan, heb ik een ware droom gekregen. Na de toestemming van Amir Sahib betalen was ik voor het eerst in Qadian om het stad te zien. Tijdens de ontmoeting met Hazrat Masih Maud vroeg ik dat de revelatie is een bijzonderheid van de profeten. Nu kan u de bewering krijgen. De beloofde Messias zei, zelfs een honing bij krijgt revelatie. En Sayyid Abdul Qadir en Hazrat Mujaddid Arabsani Sheikh Ahmad Sirhindi heeft ook gezegd dat revelatie en openbaringen kunnen ook aan heiligen en vrome personen worden gegeven. Ik zei, ik ben hier niet voor een discussie, maar wil graag net als gerespecteerde Soefis een ware droom, een openbaring of een droom ontvangen waarin ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zie, zodat ik in uw waarheid kan geloven. De beloofde Messias zei tegen hem om istikhara te doen. Ik vroeg welke istikhara. Hij antwoordde, net zoals Aangever sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd, mijn waarheid kan men beter aan Allah Ta'ala vragen. Ik vroeg hoe. De beloofde Messias zei, door istikhara te doen. Door deze twee dingen. Wist ik. Door deze twee dingen wist ik dat deze persoon geen bedrieger kan zijn. खैर 4 माह बाद इस्तिखारा मसनूना ये 4 माह इस्तिखारा किया और उसके बाद na 4 maanden lang istikhara en masnoona te doen, zie ik een droom dat ik in een moskee ben die erg op Mubarak moskee lijkt. Na het ochtendgebed te verrichten gaat Hazrat Sahib in de school op de veranda van de moskee zitten. Ik zei, ik ben in afwachting van de waarheid van uw bewering. Ik wil graag vragen hoe uw bewering oprecht is. U zegt luid in Punjabi. Degene die zou komen is gekomen. Dit geluid raakt mijn hart en mijn hart is absoluut zeker van het feit dat de persoon die zou komen, dus de beloofde Messias en Mahdi, is deze Mirza Sahib. Tijdens de istikhara heb ik heel veel gebeden verricht met nederigheid en oprechtheid en Allah Ta'ala verzocht dat als ik niet duidelijk weet, dan zal ik op de dag des oordeels zeggen dat op aarde heb ik met nederigheid gebed gedaan of deze persoon Isa en Mahdi is. Waarom heeft u toen niet verteld? Vervolgens begon ik brieven te schrijven aan Hazrat Sahib. Als antwoord kreeg ik vaak te horen om met ziel en hart gebed te verrichten, zoals hij meerdere malen adviseerde. En elke brief die als antwoord diende voor de bezwaren van tegenstanders was geschreven door Maulvi Abdul Karim Sahib. Ik verzocht de beloofde Messias dat ik het bed gedaan van Hazrat Khwaja Shamsuddin uit Sial Sharif zijn opvolger Khalifa Sayyid Haider Shah Sahib en Zahurul Hussain Sahib op Qadri Wazir gedaan. Is het nog nodig om bed te doen? Hierop antwoordde hij, dat waren andere bed, deze bed die je nu gaat doen is belangrijk. Hierop heb ik op de handen van Hazrat Masih Maud bed gedaan. Dit waren een paar tradities die ik heb voorgelezen. Ik zal nu over een paar overledenen spreken.
मुकर्रम मोहतरम फजलुर रहमान खान साहब हैं मुकर्रम मोहतरम फजलुर रहमान खान साहब अमीर van Rawalpindi is na een korte tijd ziek te zijn geweest op 29 oktober 2012 overleden. Hij was 83 jaar oud. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was hier gekomen tijdens de Jalsa. En nadat ik tegen hem had gezegd om een tijdje hier te blijven, was hij in Engeland. Ook al duurde zijn ziekte erg lang, zijn verstand was zeer alert, mashallah. En met veel moed heeft hij de verantwoordelijkheden van een emir voldaan. Hij was de zoon van Maulvi Abdul Ghafoor Sahib, die in Khilafat Thaniya Bayt had gedaan. Maar Mukarram Fazlur Rahman Sahib was geboren Ahmadi. Zijn basisonderwijs heeft hij in Barachanar gevolgd. Het voortgezet onderwijs heeft hij ook met zeer goede cijfers behaald. In 1948 heeft hij zich in Islamia College in Peshawar aangemeld en in 1950 en 1951 heeft hij de examen van FSC behaald. Hierna studeerde hij in Punjab College Engineering Technology en in 1953-54 heeft hij zijn BSc-diploma in Mechanical Engineering en Civil Engineering gehaald. Hij heeft in vele overheid en particuliere bedrijven op hoge positie gewerkt. Tijdens zijn studie in Engineering College heeft Khalifatul Masih Sani hem opgeroepen als de voorzitter van Ahmadiyya Intercollegiate Association. Hij schrijft dat op een keer heeft hij een bijeenkomst van Hazrat Khalifatul Masih Sani georganiseerd met niet-studenten. Wanneer hij over de bijeenkomst aan de Khalifatul Masih Sani vertelde, zei hij dat hij erg druk heeft, maar hij drong aan dat de bijeenkomst is al aangekondigd. Hierop zei Hazrat Khalifatul Masih Sani, het is goed, ik zal naar Lahore gaan en vroeg hem om het te organiseren. Hij heeft alles georganiseerd. Pas na een tijdje kreeg de Amir Jamaat Lahore van te horen dat Hazrat Khalifatul Masih Sani naar Lahore komt. Hoe dan ook, hij was sindsdien al erg actief in de werkzaamheden van de Jamaat. Tijdens zijn verblijf in Hyderabad vanwege het werk en in de tijd van Hazrat Khalifatul Masih Salis was hij Qaid Khudam al-Ahmadiyya in de regio. Ook is hij Qazi van het regio van Hyderabad geweest. काजी ज़िला हैदराबाद के तौर पर भी खिदमत की. इसके अलावा सदर हल्का भी रहे, सेक्रेटरी इस्लाह शाह. Ook heeft hij onder de positie van lokale voorzitter, secretaris Islah Shah en Naib Amir Zila In 1998 heeft Hazrat Khalifatul Masih Rabi hem als Amir van het regio Rawalpindi geroepen. Hij had buitengewone liefde voor Khilafat en het systeem van Jamaat. In elke bijeenkomst zou hij over de verhalen van de Jamaat, het leven en de metgezellen van de beloofde Messias en de Khulafa Ahmadiyya spreken. Altijd heeft hij zijn kinderen aanbevolen om Khilafat te gehoorzamen en een sterke band te richten met de Khalifa. Hij was een zeer gebedsverrichtende persoon. Zijn kinderen vertellen dat elke ochtend voordat hij het huis verliet, riep hij iedereen bijeen om dua te doen. En deze gewoonte was vanaf het begin af zo. De laatste paar dagen, tijdens zijn verblijf in het ziekenhuis, wanneer hij uit zijn slaap wakker werd, zou hij tegen zijn kinderen zeggen om handen omhoog te doen voor dua. Na zijn vrouw laat hij 2 dochters en 4 zonen achter. Alle 4 de zonen en beide dochters wonen in het buitenland. Zijn grote zus was overleden toen haar kinderen klein waren. Hij heeft haar kinderen in zijn toezicht genomen. Een van haar dochters, zijn nicht, heeft 2 keer ergere trauma meegemaakt en hij heeft voor haar gezorgd. Hij zorgde voor het huwelijk van zijn nicht. Haar eerste man uit Nawab Shah, Sangar, was gemarteld. En ook de tweede man, de broer van de gemartelde, was na een tijdje gemarteld. Zo is zijn nicht 2 keer weduwe geworden. En allebei keren is zij de vrouw van een gemartelde geworden.
De huidige emir van Rawalpindi, Mubarak Ahmad Sahib, schrijft: elk lid van de Jamaat, groot of klein, heeft zijn aandacht en genegenheid tegen Allah Ta'ala heeft hem met vele leidersvaardigheden gezegend. Deze vaardigheden waren de reden dat in zijn tijd als emir, die vanaf 1998 begon, heeft de Jamaat van Rawalpindi in elke afdeling al zichtbare vooruitgang geboekt. En Rawalpindi behoort tot de actieve Jamaten van het land. In het totaal heeft hij ongeveer 50 jaar voor de Jamaat gewerkt, die vanaf Khilafat Thaniya is begonnen. Hij was een lid van verschillende commissies. Tijdens zijn periode als emir begon het werk van Tariq Ahmadiyyat. Hiervoor ging hij ondanks zijn leeftijd en ziekte uren en dagenlang zitten om het werk woord voor woord te lezen voordat hij de toestemming gaf om het te drukken. Ook tijdens de 100-jarige jubileum heeft de Jamaat van Rawalpindi een souvenir gemaakt. Hij toonde persoonlijk interesse in het souvenir en ook heeft hij anderen persoonlijk benaderd om hiervoor artikelen te schrijven. Zoals ik heb verteld, in 1998 heeft Khalifat al-Masih Rabi hem als emir van Rawalpindi aangewezen. Hiervoor heeft hij ook als naib emir gewerkt. Tijdens de kiezingsperiode van de emir wist ik dat hij als qaid Qudam al-Ahmadiyya met Hazrat Khalifat al-Masih Rabi heeft gewerkt, die toen de tijd voorzitter van Qudam al-Ahmadiyya was. Ik wist dit omdat ik toen als Nazir Ala werkte. Er waren niet veel mensen voor mij toen Hazrat Khalifat al-Masih Rabi mijn advies vroeg wie als Amir Jamaat Rawalpindi kon worden aangewezen. Ik had zijn naam gestuurd, die Hazrat Khalifat al-Masih Rabi meteen had geaccepteerd en zei dat ik hem ken. Hij is een zeer hardwerkende man. Hij heeft zijn werk als emir uitstekend verricht. Tot in zijn laatste dagen heeft hij zijn verantwoordelijkheden op een buitengewone manier voldaan. Khilafat was een zeer lief, meer dan zijn leven, en hij wist om de instructies, te volgen. Niet alleen in Jamaati werk, maar ook in zijn persoonlijke leven heb ik dat gezien. Ik heb hem gezegd om een tijdje hier te blijven wanneer hij tijdens de Jalsa hier kwam. Van het gezicht van zijn vrouw leek het alsof zij niet hier wilde blijven, maar hij zei met vastberadenheid dat wij zullen hier blijven, inshallah, totdat u het zegt. Het moest waarschijnlijk zo gebeuren dat hij hier zou overlijden en dat hier zijn begrafenisgebed zou worden verricht. Allah Ta'ala heeft er zo voor gezorgd. Inshallah zal ik zijn begrafenisgebed zo meteen leiden. Hij had een goede band met dokter Nouri Sahib. Hij schrijft dat hij een zeer goede vriend was en dokter Sahib heeft ook als naib emir met hem gewerkt. En ook was hij zijn arts. Hij schrijft, Fazl Rahman Sahib was een man met zeer veel bijzonderheden en had vele kwaliteiten. Hij was een zeer godvrezende persoon en had in elke situatie compleet vertrouwen in Allah.
Met Khilafat had hij een zeer volgzame zekere en lieve band. Wanneer er ook over de Khalifa werd gesproken, was hij erg ontroerd. Zijn leven draaide om het dienen van Jamaat. Hij had veel ziektes en gebruikte rolstoel sinds de laatste 2-3 jaar. Maar alsnog werkte hij heel hard voor de Jamaat. Hij heeft nooit geklaagd. Hij heeft voor iedereen gezorgd die hulp nodig had. Armen, weduwen, studenten en andere zorgvragen. Ook familieleden en anderen die financiële hulp nodig hadden, heeft hij gesteund. Qaid Qudam al-Anbiya Rawalpindi schrijft: Amir Saab heeft een bijzondere persoonlijkheid. Hij was zeer sympathiek, standvastig en dankbaar persoon die een ware voorstelling was van het voorrang geven aan geloof. Het voorrang geven aan geloof boven wereldse zaken. Hij vertelde dat ik heb de kans gehad om heel dicht bij de Amir Saab te zijn. Zijn liefde en aandacht was meer dan als een vader. Dit is het gedrag die elke Amir al-Sadr moet vertonen en Qudam al-Anbiya en andere subdelingen. Verder schrijft hij dat ik heb ook zoveel mogelijk als de werkzaamheden van de Jamaat verricht. Al deze kwaliteiten zijn zeker niet genoeg. Misschien komen ze zelfs kort. Qaid schrijft, Allah Ta'ala heeft Amir Saab gezegend met vele kwaliteiten en vaardigheden van Qaid en Amir. En hij wist hoe hij anderen moest aanpakken en hoe ze hen moest behandelen. Elke functionaris en elk lid van de Jamaat werkt met veel plezier onder zijn leiding. Qaid Saab zegt dat Qudam al-Anbiya was hem ook erg dierbaar. Ik zeg het met oprechtheid dat het succes en vooruitgang die de Qudam al-Anbiya heeft geboekt is mede dankzij Amir Saab. Verder schrijft hij dat Amir Saab zich bekommerde om de leden van de Jamaat. Na 28 mei had Amir Saab Qudam al-Anbiya Rawalpindi aangewezen om werkzaamheden van bouw en veiligheid te verrichten. Deze werkzaamheden hebben veel geld gekost, maar nooit heeft hij al het geld gegeven. Op een keer zei iemand dat het veel geld kost. Amir Saab antwoordde dat in vergelijking met het leven van een Ahmadi zijn zelfs grote bedragen van geld niet zwaar. Wat moeten wij tegen de Khalifa zeggen als een Ahmadi zijn leven verliest? Dat door een paar duizend dat vanwege een paar duizend rupees konden wij geen veiligheidsmaatregelen nemen. Nadat de situatie in Rawalpindi slechter werd, mag men alleen in hun buurt vrijdaggebed verrichten, maar niet in de moskee. Mogen Allah hen beschermen. Er moet dua worden gedaan, zodat de situatie daar beter wordt. Hij schrijft dat Amir Saab besefte dat hij geen contact kreeg met de hele Jamaat, zoals het in een moskee gebeurt waar de hele Jamaat bijeenkomt en Amir Jamaat kan hun instructies geven en kan men makkelijker communiceren. Maar het was niet eens toegestaan om in het kantoor te zijn. Hij schrijft, ik had de instructie gekregen om naar verschillende plaatsen te gaan en ervoor te zorgen dat Amir Saab voor vrijdaggebed daar kon gaan. Dus Amir Saab had tegen Qaid Saab gezegd, omdat wij niet op één plaats kunnen bijeenkomen, moet Fazlur Rahman Sahbat Amir Jamaat naar verschillende plaatsen gaan, zodat er een connectie blijft met de mensen. Hij schrijft dat ik let erop dat ik hem niet ergens breng waar hij trap moest lopen, want hij had pijn in zijn knie. Op een dag zei hij zelfs om naar Bertelham in Mary Road te gaan. Qaid Saab zei, Amir Saab, er zijn daar veel trappen, u zult last krijgen van uw knie. Amir Saab zei, het maakt niet uit, het is heel lang geleden dat wij de broeders uit de streek hebben ontmoet. Ook voor de centrale functionarissen had hij veel respect. Alle Umrah moeten dit onthouden om respect te hebben voor de centrale functionarissen. Ook al moeten ze dat niet verwachten, maar toch moeten andere functionarissen van de Jamaat hierop letten.
Hij schrijft dat op een keer was de voorzitter van de Gedamene Hambiya Rawalpindi op bezoek gekomen en wilde hem ontmoeten. En vroeg om de tijd en plaats. Hij zei: nee, blijf waar u bent. Ik zal zelf naar u toe komen. Toen hij in Engeland is gekomen was hij zeer bezorgd over de Pindi Jamaat. Hij had regelmatig contact met Kaisaab en gaf hem instructies. Hij schrijft hoe de situatie is van... hij vroeg over de situatie van Tahrik Jadid en hoe het jaar afloopt. Hij is overleden, maar de zegeningen van Allah is... maar met de zegening van Allah is de positie wel goed. Volgende vrijdag zal ik dit aankondigen. Pindi Jamaat heeft veel vooruitgang getoond, mashallah. इतला देनी है वो है मुकर्रम मोहसिन महमूद साहब अफ्रीकन अमेरिकन अहमदी हैं. Tweede aankondiging is het overlijden van Mukarram Mohsen Mahmoud Sahib. Hij is een Afro-Amerikaanse Ahmadi. Hij is op 48-jarige leeftijd op 19 oktober overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij had in 1958 beurt gedaan. Nadat hij Ahmadiyyat had geaccepteerd, kreeg hij met veel moeilijkheden te maken. Elke probleem aanvaarde hij met zeer veel kalmte. तबलीग का शौक जुनून की हद तक था. जब कभी तबलीगी स्टाल लगाया जाता या लिटरेचर की तकसीम का प्रोग्राम होता तो इसमें बड़े शौक से शामिल होते. Hij was secretaris Tabligh en had ook voor 15 jaar lang de werkzaamheden van Sadr Jamaat New York verricht. Hij had een passie voor Tabligh. Wanneer er een programma was voor Tabligh of de distributie van leesvoer, nam hij met zeer veel plezier deel. Hij was regelmatig in zijn gebeden zeer verwillend, liefdevolle, vrome en zorgzame persoon. Hij toonde de devotie aan de gelafat en elke instructie was van de Khalifa voerde hij meteen. Ook gehoorzaamde hij de organisatie van Jamaat. Hij had veel respect voor de missionaren en was in elke bijeenkomst van de Jamaat aanwezig. Hij luisterde aandachtig en wanneer er om zijn advies werd gevraagd, gaf hij altijd nuttig en eerlijk advies. Elke jaar zag hij in Baitul Safar in New York bloemen planten en vervolgens zag hij ze verzorgen en water geven. Hij vond het een eer om de moskee schoon te maken. Ook bracht hij veel financiële offer en gaf meer dan hij kon. In 2005, wanneer ik aanwees voor Wasiat en hem werd gezegd om Wasiat te doen, vroeg hij aan de financiële eisen. Hij werd verteld over het eis van het geven van 10% van de inkomen. Hij zei: geef al 25% van mijn inkomen als chanda. Hij gehoorzaamde de Khalifa en nam meteen deel in het systeem van Wasiat. मगर इनका चंदा अपनी जमात में सबसे ज़्यादा हुआ करता था. Ondanks dat hij gepensioneerd was en op zijn pensioen leefde, maar zijn contributie in de Jamaat was allerhoogst, hoger dan sommige werkenden. Mogen Allah beide overledenen vergeven en hen een hoge positie in het paradijs verlenen. Mahmoud Sahib laat naast zijn vrouw 4 adoptiezonen achter. Hij had zelf geen kinderen. Mogen Allah hen in staat stellen om een sterke band met de Jamaat te houden en om de vrome daden van zijn vader voor te zetten. Mogen Allah ook de kinderen van Fazlur Rahman Sahib in staat stellen om zijn vrome daden voor te zetten. En mogen zij altijd goede en sterke band met de Jamaat houden. Ik zal zo de begrafenisgebed van beiden na het vrijdaggebed leiden. De begrafenisgebed van Fazlur Rahman is aanwezig. Hiervoor zal ik naar buiten gaan om het gebed te leiden. U kunt het gebed hier in het moskee verrichten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر